is 1 Korinthe 11 en de versen 17 tot en met 34. Die versen die broeder Lucas net voor ons voorgelezen heeft. Dat is onze tekst voor vandaag. En, bijna een jaar geleden intussen ben ik begonnen in een reeks in de eerste brief van Paulus aan de Korinthiers. En dus na 6-7 weken even te wachten om verschillende redenen, gaan we de draad vandaag weer oppikken. En zo zijn wij in hoofdstuk 11 en wij willen dit hoofdstuk vandaag afwerken. Nu, de Heere God is een God van orde en van vrede. Als we kijken naar wie Hij is en naar al zijn werken, zien wij een orde en een structuur. Er is een orde, een structuur binnen zijn wezen. Drie-enige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. En zij werken in harmonie met elkaar. En in al zijn werken in de schepping zien wij diezelfde harmonie. Alles is in een mooi evenwicht. Nu, orde is noodzakelijk in de samenleving. Denk aan een gezin. Afspraken en structuren zijn nodig. Wanneer neemt dat gezin hun maaltijden? Hoe laat moeten de kinderen thuis zijn als ze op uitstap geweest zijn en zulke dingen? Denk aan een bedrijf in de industrie. Wat zijn de werkuren en de voorwaarden om daar te werken? Orde is noodzakelijk. Het kan niet zijn dat de medewerkers komen en gaan zomaar wanneer ze dat willen. Dat zou absoluut chaotisch zijn. Denk aan de verkeersregels. Men mag niet overal rijden met de auto of gaan fietsen of op een step of wat dan ook waar men wil. Het is de bedoeling op de baan dat auto's op de rechtse kant van de baan rijden. En als de regels niet worden gerespecteerd, dan wordt dat gevaarlijk. Orde is noodzakelijk. Het zit in het karakter van de Heere God en het is noodzakelijk in de schepping. En dat is ook zo in de kerk. Orde is noodzakelijk. Waaronder ook in de eredienst, als we samenkomen. En dat is de titel van de prediking van morgen. Orde in de eredienst. En we zijn in hoofdstuk 11. En we behandelen deze versen 17 tot en met 34. Nu, we waren een tijd bezig met de versen van hoofdstuk 8 tot en met het begin van hoofdstuk 11. Vers 1, dat was 1 blok. En dat blok behandelde een bepaalde onderwerp. En de zaak in kwestie was of de Korinthiërs mochten deelnemen aan afgodendiensten in de tempel. Sommigen onder hen zeiden, wel, afgoden in principe bestaan niet, dus is geen enkel probleem. Anderen struikelden daarover. Nu, het principe was om rekening met anderen te houden. En dat is altijd ook iets dat belangrijk is. We mogen niet egoïstisch zijn. We mogen onszelf niet in het middelpunt plaatsen. Rekening houden met anderen. Dat was dat blok dan van hoofdstuk 8 tot en met hoofdstuk 11. Vanaf 1 Korinthe hoofdstuk 11 begint een nieuw blok. En dit gaat door tot aan het einde van hoofdstuk 14. Dus 4 hoofdstukken dan. Dit gedeelte, dit blok kunnen wij opsplitsen als volgt. Orde in de openbare aanbidding en de rol van de vrouw, de versen 2 tot en met 16. Dat was de laatste gedeelte die wij geopend hebben. Dan onze gedeelte van morgen, orde tijdens het avondmaal. Daarover gaat het in dit gedeelte.
Derde gedeelte, orde in de kerk bij het gebruik van de gaven van de Heilige Geest. En daarover gaan de hoofdstukken 12, 13 en 14. Ik ben nog niet zeker hoe ik die ga opsplitsen, maar ja, we zien het wel. Maar vanmorgen dan hier in hoofdstuk 17, vers 17 van hoofdstuk 11, orde tijdens het avondmaal. Nu, het is de moeite waard af en toe om iets over de achtergrond te weten. Hoe is de gemeente te Korinthe ontstaan? Wat was de geschiedenis? En daarom wil ik even bladeren terug naar het boek Handelingen, hoofdstuk 18. Dat is maar 2 Bijbelboeken terug in onze Bijbels. Handelingen, hoofdstuk 18. We lezen daar over de tijd waarin Paulus te Korinthe was en wat gebeurde daar en hoe de eerste mensen in Korinthe tot geloof kwamen. En later is een gemeente daardoor ontstaan. Ik wil de bewijzen van inlichting en achtergrond gewoon voorlezen. Handelingen 18, vers 1 tot en met 17. En Gods woord luidt hier als volgt. En hierna ging Paulus uit Athene weg en kwam in Korinthe. En hij trof er een Jood aan van wie de naam Aquila was, afkomstig uit Pontus, die onlangs uit Italië gekomen was, en Priscilla, zijn vrouw, omdat Claudius bevolen had dat al de Joden uit Rome weg moesten gaan. En hij ging naar hen toe. En omdat hij hetzelfde beroep uitoefende, bleef hij bij hen en werkte er, want zij waren tentenmakers van beroep. En hij sprak iedere Sabbat in de synagoge en probeerde Joden en Grieken te overtuigen. En nadat Silas en Timotheus uit Macedonië gekomen waren, werd Paulus er door de geest toe aangezet tegenover de Joden te getuigen dat Jezus de Christus is. Maar toen ze zich verzetten en lasterden, schudde hij het stof van zijn kleren, zei tegen hen: uw bloed zij op uw hoofd. Ik ben rein, vanaf nu zal ik naar de heidenen gaan. En hij vertrok vandaar en kwam in het huis van iemand met de naam Justus, die God diende, van wie het huis aan de synagoge grensde. En Crispus, het hoofd van de synagoge, geloofde met heel zijn huis in de Heere, en velen van de Korinthiërs die Paulus hoorden, geloofden en werden gedoopt. En de Heer zei 's nachts door een visioen tegen Paulus: wees niet bevreesd, maar spreek en zwijg niet, want ik ben met u, en niemand zal de hand aan u slaan om u kwaad te doen, want ik heb veel volk in deze stad. En hij verbleef daar 1 jaar en 6 maanden en gaf in hun midden onderwijs in het woord van God. Maar toen Gallio stadhouder van Achaïe was, stonden de Joden eensgezind tegen Paulus op en brachten hem voor de rechterstoel. Ze zeiden: deze man haalt de mensen over om God te dienen in strijd met de wet. Maar toen Paulus zijn mond wilde openen, zei Gallio tegen de Joden: als er een of ander onrecht of een misdrijf begaan was, o Joden, dan zou ik u met reden verdragen. Maar als er een geschilpunt is over een woord, over namen en over de wet die onder u geldt, dan moet u het zelf maar zien, want ik wil over deze dingen geen rechter zijn. En hij joeg hen van de rechterstoel weg. Toen grepen alle Grieken Sostenes, het hoofd van de synagoge,
en sloegen hem voor de rechterstoel. Gallio trok zich echter niets van deze dingen aan. Tot zover dan in Handelingen 18. Terug dan tot 1 Korinthe, hoofdstuk 11. De gemeente te Korinthe is ontstaan. Paulus was daar 18 maanden lang. Mensen zijn tot geloof gekomen. De gemeente is ontstaan. Maar kort daarna waren er problemen ontstaan in de gemeente. Verdeeldheid was een van de grote problemen daarvan. Deze ganse brief, 1 Korinthe, het is een oproep van Paulus tot de Korinthiërs om hun wereldsgezindheid af te leggen en zich tot Christus te bekeren. Ze waren bezig met hun eigen zaken. Ze waren wereldsgezind en ze importeerden diezelfde houding binnen hun geloofsleven en binnen de kerk. En dat kon nooit goed komen. Nu eigenlijk, voor een stukje tenminste, speelde de achtergrond van de stad Korinthe een rol. Nu, het is geen, ik overdrijf niet als ik zeg dat de stad Korinthe echt een stormachtige geschiedenis heeft. Een geschiedenis van oorlog en problemen. En, de oude stad Korinthe werd door de Romeinen volledig verwoest en vernietigd in het jaar 146 voor Christus. En de Romeinen deden dat op een echt vreselijke, gruwelijke manier. Nu in onze tijd vinden wij de daden van terroristen heel erg. Groepen zoals IS en Al-Qaeda en Boko Haram en anderen. En uiteraard voor de slachtoffers van terroristen in onze tijd is dat heel erg en ook voor de families. Maar er moet wel gezegd worden, in de oude wereld was alles veel brutaler, veel erger, veel vreselijker. Wat deden de Romeinen bij Korinthe? Stad platgelegd, stad volledig verwoest. Al de mannen die zij konden pakken, een aantal kon op de vlucht gaan natuurlijk, maar al de mannen die zij konden pakken werden vermoord, geëxecuteerd en in stukken gehakt. En al de vrouwen en de kinderen die zij konden pakken, die werden in de slavernij aan het werk gezet. Zo ging dat in de oude wereld. Korinthe werd een ruïne, 100 jaren lang. Maar een eeuw later kwam de stad terug tot het leven door ingreep van Julius Keizer. Nu, dat was net voor de tijd van het Romeinse Rijk. Maar Julius Keizer, dat is iemand die wel de ambitie had om keizer te zijn. Deed zijn naam eer aan zeker. Maar in 46 voor Christus heeft hij die stad laten stuk per stuk opnieuw opbouwen. Maar natuurlijk, het was een ruïne, dus het was een nieuw begin van nul. En wat deed Julius Keizer? Wel, hij heeft allerlei Romeinse veteranen en Romeinse burgers daar in Korinthe laten gaan wonen. En hij gaf de stad de status van een Romeinse kolonie. Dat werd beschermd door de keizer. En er kwamen over tijd verschillende patronen die geld in de stad wilden steken om schitterende, prachtige gebouwen te laten bouwen in marmer.
op een duur had de stad alles. Bloeiende handel, prachtige architectuur. Alles wat je wilde vinden, kon je het wel vinden in Korinthe. Het was een van de 5 belangrijkste steden in het Romeinse Rijk. En patronen gaven ook fondsen voor verschillende projecten en dus stap per stap ging alles verder. Alles draaide rondom geld, macht en aanzien. Zo ging dat. Maar dat gaf aanleiding tot hoogmoed, een arrogantie en het neerkijken op anderen. Het idee, de houding, wij zijn beter dan anderen. En het feit dat Korinthe ook een hoofdstad was, een hoofdstad van de provincie Achaia, dat heeft ook niets goeds aangedaan wat dat betreft. Velen onder de Korinthiërs hadden een houding, we willen de beste zijn en ze wilden de mooiste zijn. Ze wilden de voornaamste zijn. En natuurlijk, de mensen die uit die omgeving tot geloof kwamen, wel, zoals het gaat in het leven, namen ze hun bagage mee van het verleden, wat ze meegemaakt hadden. En de christelijke gemeenschap werd met een wereldse corruptie besmet. En 1 Korinthe, die ganse brief bijna. Het is 1 grote oproep aan de Korinthiërs. Korinthiërs, laat jullie achtergrond voor wat het is. Kom tot Jezus Christus. Leef voor hem en niet naar de maatstaven en de waarden die jullie in de wereld geleerd hebben. Nu, dat is een principe, dat is geldig in alle eeuwen. Nu, het was controversieel en dat heeft Paulus weinig vrienden gewonnen onder de Korinthiërs. Maar hij maakte echt een pleidooi, volk de Heere Jezus. Leef niet naar de waarden van de buitenwereld. Paulus, hij deed zijn moeite, hij deed echt zijn best om dit aan te pakken met wijsheid, met liefde. Hij gebruikte uitdrukking soms in deze brief, mijn geliefden. 1 Korinthe 10 vers 14. En hij geeft hen ook prijs waar dat kan. We zien in vers 2 van hoofdstuk 11. Ik prijs u, broeders, omdat u in alles aan mij denkt en aan de overleveringen vasthoudt, zoals ik die aan u overgeleverd heb. Hij dankt hen, hij prijst hen waar dat kan, maar hij schuwt niet om de waarheid te vertellen. En het eerste wat hij dan vertelt als we tot onze tekst komen dan van morgen, er moet orde zijn in de relaties onder christenen. De versen 17 tot en met 22. Ik wil even iets hier daarover zeggen. Relaties onder hen waren ongezond. Ze waren een beetje tegen elkaar bezig. Paulus had geen woorden van prijs op dit punt. We zien in vers 17, hij zegt het, schrijft het openlijk. Maar in wat ik nu beveel, prijs ik u niet. Omdat u, wanneer u samenkomt, er niet beter, maar slechter van wordt. Wel, dat is erg genoeg op zich. Als mensen samenkomen en de apostel Paulus schrijft hier onder de inspiratie van de geest, jullie komen samen en jullie worden slechter van. Wel, dat is een vreselijke getuigenis voor welke gemeenschap dan ook. Als dat zo is. Maar zo was het blijkbaar onder de Korinthiërs. Relaties waren ongezond. En dat is een voornaam element
van het leven. Leven bestaat uit relaties. Is dat niet zo? Relaties onder elkaar binnen een gezin. Relaties tussen buren. Relaties tussen werkcollega's. Relaties tussen vrienden en kennissen. Belangrijkste van al, de Heere God wil een relatie hebben met zijn kinderen. En dat is voornaamste, de relatie naar boven toe, maar er is ook een relatie op verticaal vlakte tegenover mensen rondom ons. En de relaties waren niet goed in Korinthe. En er was verdeeldheid bij de gemeentemaaltijd en bij het avondmaal. Ik lees vers 18 en 19 even voor. Paulus schrijft, want ten eerste hoor ik dat er als u samenkomt in de gemeente verdeeldheid onder u is. En te delen geloof ik dat. Want er moeten ook afwijken in de leer onder u zijn, opdat wie beproefd blijken te zijn in uw midden openbaar komen. Nu zo was dat de manier die het in de wereld ging onder de Korinthiërs. Zij moesten anders zijn dan de anderen, bij de juiste groep aansluiten. En die groep moest apart zijn, moest zich onderscheiden van de rest, om te tonen dat, wij zijn de beste. Dat is hier geen aanbeveling wat Paulus maakt in vers 19. Het is een opmerking van kritiek. Broeders, zusters, dit is niet goed. Nu, onder de Korinthiërs was het de gewoonte om wat wij het avondmaal noemen, te combineren met een soort gemeentemaaltijd. We zien dus vorige zondag voor ons een passende vergelijking. We hebben een barbecue in de namiddag en de avondmaal hebben we gevierd tijdens de dienst. Het was gedeelte van een maaltijd. Maar het was alsof iedereen zich gedroeg, alsof het was ieder voor zichzelf tijdens die maaltijd. Vers 20 tot en met 22. Zoals u nu bij elkaar samenkomt, is dat niet het eten van het avondmaal van de Heere? Want bij het eten gebruikt iedereen van tevoren al zijn eigen avondmaal. Dan heeft de een honger, terwijl de ander dronken is. Hebt u dan geen huizen om er te eten en te drinken? Of minacht u de gemeente van God en beschaamt u hen die niets hebben? Wat moet ik nu tegen u zeggen? Zal ik u hierin prijzen? Ik prijs u niet. Wat gebeurde? Mensen zaten apart voor de maaltijd in hun eigen groepjes met hun eigen vrienden. En diegenen die rijk waren, zij brachten voedsel mee voor de maaltijd. Ze aten dat op, maar ze hielden geen rekening met de broeders en zusters onder de Korinthiërs die wat armer waren en die hadden niets. En er was geen evenwicht. Er was ook verdeeldheid in die maaltijd. En dan moesten zij wat wij het avondmaal noemen vieren. Of het wordt ook soms de tafel van de Heere genoemd in deze brief. Dat zien we ook in hoofdstuk 10, wat wij avondmaal noemen. Dat is ook de tafel van de Heere. Er was geen sprake van een gezamenlijke maaltijd, dat ze allemaal samen aten. Dat was de bedoeling. En zo ging het niet. Er was verdeeldheid, slechte relaties. Paulus, hij doet hier een oproep, breng die relaties in orde met elkaar. En dan bij het vieren van avondmaal zelf, vanaf vers 23, voor de rest van het hoofdstuk. Er moet orde zijn in het vieren van het avondmaal. En Paulus, hij wil echt hier daarop aandringen ook. Het is de bedoeling dat het op een ordelijke manier gevierd wordt. En dat begint bij de Heere zelf.
Paulus, hij schrijft vanaf vers 23. En dit schriftgedeelte is waarschijnlijk vrij bekend onder ons. We lezen het soms bij het vieren van het avondmaal. Want ik heb van de Heere ontvangen wat ik u ook heb overgeleverd. Dat de Heere Jezus in de nacht waarin hij werd verraden, brood nam. Draait om de Heere Jezus, dat is de bedoeling. Paulus, hij doet moeite hier om het duidelijk te maken. Hij heeft dit van de Heere gekregen. Ik heb dit van de Heere gekregen. Nu tussen haakjes, ik vind het is een goede zaak dat er iets hier in 1 Korinthe 11 is over het avondmaal. Waarom is dat een goede zaak? Dat is bijzaak bij de prediking nu, maar ik vertel het even. Het is een goede zaak, vind ik. Het is de enige brief in het Nieuwe Testament die iets direct over het avondmaal vertelt. Dus stel voor dat het niet hier was. We zouden enkel van het avondmaal weten vanuit de evangeliën. En dan zou het gevaar bestaan, sommige christenen zouden denken, dat was Jezus en zijn 12 of 11 apostelen. 11 zeg ik, Judas Iscariot was niet echt bij, hij was bij, maar hij ging weg. En het is de bedoeling dat dit is voor alle christenen in alle tijden, dat het avondmaal wordt gevierd ter herinnering van het lijden en sterven van onze Heere. De Heere toonde zijn nederigheid. Hij heeft zijn lichaam opgeofferd. Het is de bedoeling dat wij aan hem denken bij het vieren van het avondmaal. Het is bedoeld als een gezamenlijke maaltijd. Vers 27. Zij deden het op een onwaardige wijze. En Paulus geeft de waarschuwing, daarom wie op onwaardige wijze dit brood eet of de drinkbeker van de Heere drinkt, is schuldig aan het lichaam en bloed van de Heere. Met andere woorden, die erkent niet dat dit een gezamenlijke maaltijd is. Die eet of drinkt gewoon voor zichzelf. Daarom wil Paulus de Korinthiërs oproepen, stel jullie zich op de proef. Vers 28 en verder. Maar laat ieder mens zichzelf beproeven. Laat hij zo eten van het brood en drinken uit de drinkbeker. Want wie op onwaardige wijze eten drinkt, die eten drinkt zichzelf een oordeel, omdat hij het lichaam van de Heere niet onderscheidt. Met andere woorden, hij doet het, of zij doet het gewoon voor zichzelf. En dat is zonde. En dat had gevolgen ook voor de Korinthiërs in vers 30. Daarom zijn er onder u veel zwakken en zieken, en velen zijn ontslapen, dat wil zeggen gestorven. Blijkbaar vanwege hun zonden, dat heeft Paulus misschien door openbaring van de Heilige Geest kunnen weten. Daarom schrijft hij dat hier op. Het was een ernstige zaak. Maar er is een weg tot de genade van Christus. Zoals er een juiste manier is, een ordelijke manier is om avondmaal te vieren. Het is mogelijk voor zondige mensen om in orde met God te komen. Vers 31 tot en met 34, het begint bij zelfonderzoek. En Paulus, schrijft hier tot de Korinthiërs, want als wij onszelf zouden beoordelen,
zouden we niet geoordeeld worden. Maar als we geoordeeld worden, worden wij door de Heere bestraft, opdat wij niet met de wereld veroordeeld zouden worden. Daarom, mijn broeders, als u samenkomt om te eten, wacht op elkaar. Maar als iemand honger heeft, laat hij thuis eten, opdat u niet tot een oordeel samenkomt. Wat betreft de overige zaken zal ik opdracht geven wanneer ik kom. Want de Heere God is een God van orde en van vrede. Door de zonde is er chaos, een wanorde, een oneenheid, een verdeeldheid in deze wereld gekomen. De Heere Jezus kwam om de ware vrede te brengen, de ware vrede tussen God en mensen. Hij kwam om zondaren zoals u en mij te verlossen, om de zondeschuld te betalen. En hij roept mensen steeds tot zich vandaag, kom tot mij, ik zal u rust geven en zijn vrede en zijn genade. En u heeft deze vrede nodig, anders mist u het beste in het leven. Vrede met God. En anders gaat u verloren in uw zonden. Daarom de oproep, kom tot hem terwijl hij nog te vinden is. Het is een oproep tot christen. Als u een christen bent, u heeft de Heere Jezus lief. En leeft tot eer van hem in alles. De eredienst hoort bij het avondmaal, het vieren daarvan, dat hoort bij, zoals in onze gedeelte hier. Maar onze aanbidding, dat is ons ganse leven. Onze werk, onze vrije tijd, ons gezinsleven, onze relaties. Alles wat wij doen, het is de bedoeling dat we dat doen tot de eer van hem. Wel, ik sluit af met de woorden uit Psalm 32, die ook voor ons voorgelezen werden door broeder Lucas. Vers 1 en 2, welzalig is hij, van wie de overtreding vergeven is, van wie de zonde bedekt is. Welzalig de mens wie de Heere de ongerechtigheid niet toerekent, en in wiens geest geen bedrog is. Wel, prijs de Heere voor zijn woord. Mogen hij ons wijsheid geven, dat wij inzicht daarin mogen krijgen en tot zijn eer leven. Amen. Laat ons bidden.